Goeiedag. Dag. Maar is Brenda de Haan? Thomas mooi dan mooi het naaien heerlied. Je mooi dan onder het heerlied. Om wat? Onder het heerlied. Ja, dit doet niks bij jongen. We houden me op, jong. Alle dagen op mij komt hier weg voorbij. Oh heer. Nou, bijzonder gewone meisje op het troon. Viel zag goed, zat dit waar. Mijn diepstra zo sta je maar. Ja, het is niet niks. Het is geluk. Daar is je de camera. Alle dagen op mij, een heerlijke tijd. Elk een eigen verhaal, elk in de eigen taal. Heb ik altijd gedroomd. Tussen Veermaar en Bos. Wat en woorden. Hij had zonder moraal, ideaal of modaal. Lang van Meerskip staat daar gonkelen. Lang van Blijdschap, hier is grappelijk te horen. Alle dagen op mij komt weer weg van mij. Alle dagen op mij, een heerlijke tijd. Veel vreemde rieten, En malle fiet. Hij had lekker shirt van de speelder van Cambuur. Kunt visje krieken, komen voorbij. Oerbrekers zijn. In veel kasketten, meer wordt vergeten. Omdat je mij, dat je mij, dat je mij. Want dus die heer, een liedje heer, denk ik weer. Mijn gitaar is wel op mijn aandacht. Wat zijn de kijks? De kijks zijn welkom bij heer. Ja, Timmers, die krijg je. Oh, Bliksem City. en einen die kwekje. Maar hoorde ik van netjen dat ik volgen kan. Alle dagen op mij komt hier weg voorbij. Alle dagen op mij, een heerlijke tijd. Ja, Hendrik, stuur een beetje zo. Hallo, hallo.